Goeie, en welkom bij het muzikale dwarfplein van Friesland. Joep mij optreedt van onder andere Friesikana. Ja, de man ben weer op een paard. Marek Senja Sargent uit Canada wij. De band Copperhead County en een fantastisch optreden van een jonge band, The Sanders. Ja, wat een lekker begin. Copperhead County. Inmiddels een keer eerder hier west, maar als ze hier dan west in de speling, denk ik, ja, dat waard ik wel weer heegtiet, moet ik zeggen. Ze doen dit weekend in Friesland waarom, met die geweldige live optredens. Het is een echte live band wat dat toen belangrijk. Corwin, Sylvester, zanger, mooi dat jullie er zijn. Stel even de band voor als je wilt. Oké, naast mij staat Maya op vocals en dan Johan op bas, Robert, gitaar, Jordi op keys en Alex hier achter mij op drums. Ik hou jullie wat in de gaten natuurlijk. Jullie spelen weer veel. Is het allemaal weer een beetje hersteld na die smerige, vreselijke coronatijd? Ja, zo goed als. Het is nog wel wat lastig financieel soms voor zalen. Dat begrijpen we ook wel. Maar het is in principe allemaal open weer. Ja. Jullie is nog steeds gewoon hetzelfde wat dat betreft? Ja, voor ons wel. Ja, wij zijn ook in coronatijd nog wel gewoon doorgegaan. Niet met livestreams of zo, maar we hebben een plaat opgenomen natuurlijk, Homebound. Die is net uit. Daar zijn we heel trots op. Even kijken, die is geproduceerd door Matt Wallace ook. Ja, we zijn verder gewoon doorgegaan. We zijn heel productief gebleven eigenlijk die hele periode wel. Dus zo goed als dat
kon, hè, zeg maar natuurlijk. Want er was natuurlijk geen optreden mogelijk. Maar ja, goed. We zijn er weer. Hoe is dat terechtgekomen op die plaat? Want je kon hem dus bij wijze van spreken niet testen. Om eerst eens te kijken welke nummers vallen goed en welke niet. Nee. We hebben wel een aantal nummers die erop staan. Zeg maar, hadden wij voor corona waren we er al mee bezig. Die hebben we al een beetje live uitgetest. Het zit nu ook weer in de set, zeg maar, wat dingen die dan misschien voor de volgende plaat zijn. Dus zo schuiven we dat eigenlijk steeds een beetje op. Dus ja, het is een beetje een spelletje. Een beetje uitzoeken van wat werkt niet. En ja, maar we zijn heel trots op Homebound. Dus absoluut, ja, ga hem luisteren op Spotify sowieso. Of waar dan ook, waar je hem op... Speciale producer er dus bij? Ja, we hadden eigenlijk het geluk dat de producer van onder andere Blackberry Smoke, Fate No More, Maroon 5, Matt Wallace heet die man. Ja, een grote naam, hè? Is een grote naam, ja. En dat was echt best wel bijzonder, want hij in de eerste instantie reageerde hij zelf helemaal niet, maar zijn manager. En vervolgens, ja, de manager nee. Van dat gaat niet lukken. En budget, tijd, kan niet. Doei. Ja, dus daar weet je dan, daar reken je ook op, hè, zo'n antwoord. Dus, en een paar weken later krijgen we ineens van de heer Wallace zelf een berichtje van... Ja, ik vind het gewoon te gek wat jullie doen. Ik wil graag met jullie werken. En tot op vandaag hebben we nog contact met hem. En ja, we gaan misschien ook voor de volgende plaats weer met hem werken. Die kans is groot. Ja. Oh, lekker man. Ja, goed man. Ja, ik ben heel blij mee. Ik ga even naar je buurvrouw. Want wij kennen Maria al wat langer. Van onder andere Moon Days, de band. Ik zeg het nog filmpjes dat de solo op paard bent. Doe je dat wel vaker of als singer-songwriter of doe je dat niet meer? Nee, dat heb ik eigenlijk ook nooit echt gedaan hoor. Nee? Dacht jij dat was? Een Nika? Ja, dat klopt. Ja, nee, zo is mijn muziekcarrière een beetje begonnen. Ik heb het wel heel veel kort gedaan. Klopt mijn huiswerk wel? Ja, dat klopt. Ja, zeker. Hey, speel jij nog bas? Want je doet nu de vocals. Ik speel zeker nog bas. Ja. Kan niet zonder. Maar hier met deze band gewoon lekker bij de backing vocals doen? Ja, ik heb wel heel even kort hier bas gespeeld ook. Maar stokje overgedragen aan Johan. En nu eigenlijk alleen maar de backings. Ja. Heerlijke band, hè? Lijkt me zo heerlijk om mee te spelen. Heerlijk, ja. Veel op pad dus. Heel veel op pad. Ja, het begint nu ook allemaal weer. Hè. Kerst is een beetje geweest, feestdagen. Nu weer knallen. En een nieuwe plaat uit. Nieuwe plaat, heel trots op. Tof, duim er binnen in ieder geval. En ze gaan ook weer spelen hier in de studio van Noorderwien. Dit is live Copperhead County.
Ja, toffe band. Heerlijk om ze weer eens even in de studio te hebben. Ze ben je Jedderwest en wat mij onbelangrijk komen ze maar weer. Geweldig albumuits en live ben ze echt fantastisch dat hem wel jerk in Copperhead County. We gaan naar een oorrek, die ben ik weer on tour. In ieder geval voor de komende tijd. Ik had toen Frisicaana. Hun vierde alweer intussen en het gaat vooral over libbende muzikanten. Tenminste die coveren ze dan, maar op volslijn eigenwijze. Ik praat aan ze even een piepvol met de drie heren, maar dit ben ze live in Noorderwien. Frisicaana. I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. You're gonna want to hold me, just like I always told you. You're gonna miss me when I'm gone. Nobody here will ever find me, but I will always be around. Just like the songs I leave behind me, I'm gonna live forever now. Your fathers and your mothers, be good to one another. Please try to raise your children right. Don't let the darkness take them, don't let them be forsaken. Just lead them safely to the light. When this whole world is blown asunder and all the stars fall from the sky, remember someone really loves you. We'll live forever, you and I. I'm gonna live forever, I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. I'm gonna live forever, I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. I'm gonna live forever, I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. I'm gonna live forever, I'm gonna cross that river, I'm gonna catch tomorrow now. Ja, ze zijn er weer. Frisicaana, Pieter, Marcel en Gurbe. Mooi nog, hier even in de studio. Ik ga ze inmiddels op de bank krijgen. Dat is soms een heel probleem, maar ze zitten rustig. Dus ik denk, maar we nemen een piepvol praten. Want zeker als zo'n poster sjost. Ik zit er een bij, dat is een stencil, ja. Maar dan gaan ze in ieder geval die foto's wel aardig dienen. Wanted, alive. Tenminste, ze ben je wel heel erg live. Heren, welkom. Mooi dat we er even binnen. Frisicaana, voor jou, Gurbe. Wat voor thema's snij je hem dit keer, hoor? Wanted alive. Dat is het. Dat is het. Nou ja, zo wie kwam er eigenlijk is dat een verwijzing naar je vorige programma Frisicaana Traaien, The Originals. Waarbij het begin bij het programma erachter kwam dat we een hele grote covers dienen van artiesten die al deer wien. Dat vonden we toch wel een beetje apart. En toen zeiden we van wist wat, in het volgende programma doen we alle liedjes, nieuwe liedjes van artiesten die het nog libben. Vandaar Wanted alive. Hoe komt het maar zo? Kom je dan al met lesjes doen en geef hem dan een jaar zitten met een goed glas Berenburg erbij? Of hoe werkt het dat bij hem? Ja, nou, zo. Ja, eigenlijk. Ja. En maar praten. Nou, maar het is wel, wie bent altijd wel voor het eens. En dat is ook wel heel mooi, want toen had dus eigenlijk wel, we doen al hier verschillende dingen. En toch, tot eind besluit, hebben we toch interesse in mekaars muziek. Kijk. Want ik ga dan wat van, die familie heb je al hier eigenlijk nog, hè, in de vorige shows. En, maar als ik wat ombreng, dan zeggen ze Gurbe en Pieter van, oh. En dan luisteren ze naar en denken, ja, dat is ook wel weer mooi. En zei jij ook nummers van mensen die al lang verstaan zijn, in de vorige show dan, waar ik van dacht, oké, ja, mooie nummers. Ja. Nou, en als dat dan in een mix doet, dan krijg je Frisicaana. Ja. Moest hij even omzetten, Pieter, want de hoort is blijkbaar alleen van de artiesten, dan net. Ja, hoor een microfoon maar even bij. Hallo. Maak je wat vrije? Ben ik dat wel, nog microfoon? Nee. Maar dat komt dan toevallig zo uit. Maar Elvis,
Ja, die is er net meer. Johnny Cash, ja, die is er net meer. Maar er zijn natuurlijk ook genoeg nou ja, Otis Redding krijg ik een nummer van die. Ja, van dat Stax label, zeg ik maar zeggen. Ja, dat zijn alweer hele mooie artiesten, mooie singles ben daar maken. En dat is een beetje, nou ja, dat ik al krijg wat van mijn tijd. Maar het is wel muziek waar ik mooi opgegroeid ben. En ja, Gurbe is... Iets ouder. Ja, wat zie je niet ouder, jongen? Nou, ik liet je misschien het zien in ouder. Dat is altijd. Nee, maar Gurbe is een paar jaar ouder dan mij. Ik bemoei me even net met de leeftijd, jongens. Maar, we zijn van dezelfde generatie Ja. een beetje. En alleen de Gurbe het dan toch wel wat een oren muziekkaar als ik. En dan maar de wat jongere artiesten van Marcel. Ja, dan krijg je een mooie mix. Hè? En ik vind dat we nou ook weer we hebben een mooie list. Ja. Ik moest dat wel zeggen, Pieter en Gurbe die in de eerste shows nummers van Elvis. En toen weer we nog aan deze show staan, maar ja, ik playbackte vroeger Elvis en ik voelde me soms zelfs Elvis. En dat kon dus net meer. Nee, maar. Ja, nee, maar dat kon dus net meer. En, maar daar heb ik wat op gevonden. Oh, en hoe en wat? Nou ja, welkom bij Frisicana. Ja. We show je in theater. Ik ben heel zo versjes maken oer Elvis. Hè? Dus die kist ik broek. Ja, het is een veel bezongen artiest Ja. natuurlijk. Hè? Ja. Dus, zeker met die film, Leslie, is hij ook weer Ja. aardig. En nou ja, een familielid krijg ik verstaan. Dus Ja. dat is weer bot Dochter, nice, hè? ja. Ja. Gurbe, hoe pakt het? Is het van Spotify zitten, van YouTube? Of hast die titels die in de Holland die dan aanbrengen worst? Nou, nee, net in eerste instantie. Er is wel wat op ziek naar die jeugdhelden, om zo maar te zeggen, van wat zo nou mooi was om nog eens een keer te spelen. En ik wat past in het programma. Dat was natuurlijk wel een beetje bekend. En nou ja, een van de nummers die we die hebben, dat is als goeie vriend. Dat is dus mijn oorzetting van Don't Think Twice It's Alright van Bob Dylan. Die het nog libbert. Ja. En ik hoop dat hij het ook volhoudt tot het einde van uw tour. Want anders komt weer in de probleem. Mail die man even. Van hot nog even vol. Maar ze best een beetje op ziek naar was zelf ik mooie nummers vond in de tijd. Zo. Ik wie Dylan fan, like het zou stellen. Ik heb de eerste 8 jaar LP's van hem heb ik al je nog. Dus het weer voor mij, ik wil duidelijk dat ik in elk geval een nummer van hem ergens in Frisicana spelen wil. Dus ja. Zo ziek is dat wat uit, ziek is de dingen west wat mij hest. En inderdaad, wat Marcel zei, het is hartstikke leuk. Hij komt nou bijvoorbeeld met Luke Bryan aanzetten. Ik hoor hem net, maar mijn band, die kennen hem al wel. En die binnen, dan krijgen we wat jonger als het Marcel is, maar die hark je inderdaad naar Luke Bryan. En ik denk, dat is toch hartstikke leuk. Dan ze zit ik haast in de sale, dus dat is ook altijd leuk. Dat ze dan even wat mij krijgen van stikken van, hey, dat liedje, dat ken ik. Heb je de nummers nog bewerken, Marcel? Of oorpast? Of, want sommige worden in het origineel door in je song en dan met hem door hem draaien, zeg maar. Ja, ik wil solo. Ja? Dus we hadden zowel Engelstalig als eigen Fries werk ik nog, hè, wat gewoon origineel werk van u is. Maar het origineel is dat nummer, dat is altijd de basis, maar wie maakt je er altijd wel uw eigen versie van? Want ja, Pieter speelt dan de bas, Gurbe, elektrische gitaar, mandoline. We hebben dus beperkingen. Hè? Nou ja, wie houdt dus beperkingen? Geen drummer. Ho ho. Oh ja. Oh ja, we hebben een percussionist. Kagon, geloof ik. Ja, dus we halen alles uit de kast. Ja. En, Marcel maar- is dus een multi-instrumentalist. hè? Ja. Marcel is dus een multi-instrumentalist. Ja, groot talent. Ja, zeker. Ja, Ja, ja. absoluut. Maar ja, Absoluut. wie beziek je het wel gewoon op zijn eigen manier in te vullen. En zodat ze noemen, ja, dat wordt gewoon oors onkleid. Maar toch klinkt het als het origineel. Soms nog beter. Ik ben toch, is dit een nieuwe dresscode, dat jongens of net? Hoed elke en show spijker een die blues? Ja, dat wil ik dus adviseren. Hè? Ja. Oh, je had er een... Ja, een- natuurlijk. Dat is allemaal wat. Nee. ik denk, waar komt dat Imago bij? Het Maar dat was- betaald. het was dit nog hier tijd voor een cowboyhoed. Ja, blikt. Ja. Maar uw adviseur kostte het hier net zo vol. Dat is juist wat mee. Ja. Jim Jon, als Frisicane kenmerken zeg ik heerlijk sfeer. Ik hier lekker onderuit. Net in slaap vallen, maar noffelijk praten, even een grapje. Dat is nog steeds zo dus. Ja. Best ik gewoon een noffelijke Jon uit. Ze hebben toch wel een protte covers. Hè? Dus nummers van oren die we graag spelen willen. Maar we blijven ook zo vol mogelijk zelfs natuurlijk. Dat is het aardige. Ja. Ja. Ja, maar serieus En is, alles. toch? Ja. Alles Ik is heb instrument. wel eens Elvis-programma, een Elvis-show. Daar heb ik net Elvis bezocht nooit te doen. Ik heb van de grap wel zo'n pakken ondien. Ja.
Want dat Ja, vond dan ik heel grappig. Dan had ik fotostation. Maar wij binnen natuurlijk net, wij doen net nog artiest na of zo. Het is dus eigen versie van dat nummer. En het is een ode aan die artiest. En alles is er misschien wel ingestudeerd, maar de praatjes ertussen helemaal net. Nee, hè? Nee, Ja, dat dus doen ze pas wel. Dat ken ik aardig ontsporen dus. Ja, dat ken ik Dus de aardig show ontsporen. kan heel lang worden. Je rieden wel apart van elkaar? of Ja. wat? Nou, meestal wel, Ja, ja. ja. Ja, meestal wel, ja. Even de agenda. Weet je met Peer uit de Holle? Kun je de mensen even een beetje ergens op het spoor zetten? De aankomende snij, 22e, staan we met een try-out, pre-première, nemen we dat dan maar in de Theaterkerk in Nes. Nes, Noord-Est-Friesland. En dan hebben we een week later op snij de midden in de Korenbeurs in Frencher hebben we de première van Friesikana Fjouwer. En dan het weekend erop, dus hebben we vrijdag 3 februari in Kolmensweg in de Trijderwarpen. En zaterdag is Fjouwer februari in de Lawaai in Drachten. En dan nog een stuk of 10, maar die heb ik net al een keer paraat. Maar er is ook al een uitverkocht. Ja, dat is ook al in uitverkocht, ja. Ja, klopt. In Burgum. Ja, de plaats in Burgum. Deze in Burgum is uitverkocht, ja. Dus het gaat de goede kant op. Ja. En even op de internetsite zien, want daar is in de oren Yes. datum op. Ja, Man, yes. ik vind het nou wel leuk. Oh, Kom goed. nou mooi. En succes. Oké, Dankjewel. Maar je bent nog even mee aan. Wat zei ik je weer steen? Dit is live in Noorderwien. Friesikana. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes, watching the ships roll in, and I watch them roll away again. Oh, I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting time. Left my home in Georgia, I was heading for the Fresco Bay. There was nothing to live for, looks like nothing's gonna come my way. Oh, I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting time. Looks like nothing's gonna change, everything remains the same. I can do what 10 people tell me to do, so I guess I'll remain the same. Sitting here resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. It's 2,000 miles I roam just to make this dock my home. Oh, I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide roll away. Sitting on the dock of the bay, wasting time. Ja, hot in de gaten. Ben dus weer on tour, om het maar eens even zo internationaal te zeggen. Friesikana, de drie heren dus, en ze komen overal in Friesland. Dat wordt dus weer een prachtig programma, dat kan ik je nou voorspellen. Maar goed, hij heeft alles al hoe jet. We gaan naar de volgende band. Het is een hartstikke leuke, jonge band. Van een deel komen ze hier uit Ljouwwijk, maar eigenlijk is The Roots wat in Noord-Holland. Hoorden om correct te wezen. Ja, ik ben maar even naar Floris, dus de zanger in ieder geval, van The Sanders. Klopt, ja, inderdaad. Eerst even de namen van je bandleden. Hier achter de gitaar hebben we Rens. Achter het drumstel hebben we Tim. En hier achter de bas, Johan. Hoe bij elkaar gekomen? Nou, Johan achter de bas is mijn broer. Dus die ken ik sowieso al. Achter de drums Tim, die ken ik eigenlijk ook al mijn hele leven. Eigenlijk een soort van broer. En Rens zat ik samen mee op D-Drive, hier in Leeuwarden. En daar heb ik samen mee op school gezeten. En we dachten van nou,
perfecte match. Mooi voor in de band, gitarist. Dus zo zijn we een beetje bij elkaar gekomen. Noord-Holland en dan besluit je toch naar Leeuwarden te gaan voor een studie. Waarom niet richting Amsterdam? Ja, klopt. Nou, ik heb wel gekeken in Amsterdam, maar om heel eerlijk te zijn, ja, ik weet niet, gewoon dat Friese vibeje, weet je wel. Dat moet je gewoon daar. Dat is gewoon oké. Precies, ja. Ik dacht zo van, hier moet ik gewoon heen, weet je. Dus, Nee, ik vind het leuk, want dan hebben wij ook wel leuke bands in de studio. Precies. Kijk, zo is het, weet je. Dus ja, nee, zo heb ik gekozen daarvoor. Ik ben niet zo van het vergelijken, maar ik moet zeggen, met nog wat andere muziekliefhebbers hadden wij gelijk een associatie met de band Johan. Ook uit Noord-Holland. Die kennen we heel goed natuurlijk. Ja. Die kennen we heel goed, dat hebben we allemaal geluisterd. Jullie hebben goed naar de Beatles geluisterd, maar daar zit ook wel wat Johan-achtig in. Ja, klopt. Ja, nee, een soort van de Beatles zijn echt onze inspiratie, maar Johan natuurlijk, weet je, die kennen we, die komt uit Horen. En daar hebben we heel veel naar geluisterd, dus dan automatisch krijg je daar wel een beetje inspiratie van. Dus dat zit er ook in. Altijd met muziek bezig, schrijven, oefenen? Altijd, ja. 24/7? Sorry? 24/7? Altijd, 24/7, zeker weten. Ja, dat is eigenlijk ik doe niks anders. Jullie hebben een album uit, Losing Control. Is al even uit, denk ik, hè? Ja, nee, die is sinds vorig jaar mei uit, dus het is bijna een jaartje. En dat gaat best wel lekker. Maar lang aan gewerkt, las ik. Heel lang, ja, nee, we hebben echt wel... Was dat perfectionisme? Ja, elke keer van, dit kan nog wel net wat beter, weet je. En iets van uiteindelijk 3 jaar denk ik aan gewerkt. Niet constant elke dag, maar gewoon van, dit kan weer wat beter, dat kan weer wat beter. Luister naar een tijdje en dan ben je van, uiteindelijk moet het gewoon af. En toen voor D-Drive dacht ik van, dat is een mooi moment om het dan te releasen. Dus toen moest het wel af. Dus zo is het gegaan. Ja, mooi plaat. Jongens, toch even over de naam. Je hebt het verhaal volgens mij al 80.000 keer verteld. De Sanders. Dat gaat over een vissoort. Klopt, ja. Nee, een zender is vertaald naar het Nederlands uit het Engels een snoekbaars. En dan denk je van, een snoekbaars? Volstrekt dat je je eigen band naar een snoekbaars vernoemt. Ja, precies. Nee, maar er zit wel een reden achter. Want we hebben dus eigenlijk de band gestart in een zomer. En in de zomer waren we lekker aan het vissen. In de haven, gewoon een beetje aan het vissen. En toen vingen we alleen maar snoekbaars op een of andere manier. En we dachten zo van, kijk, eigenlijk willen we een band beginnen. We zijn aan het vissen, we vangen snoekbaarsen. We noemen onszelf in principe de snoekbaars. Maar we dachten, dat klinkt niet lekker. Dus dan doen we de Zanders in het Engels. Dus zo is dat ontstaan. Ja, dat is... ja, zo gaat dat. Jullie spelen regelmatig, zie ik. Wat zijn verder de plannen? We hebben heel veel staan. We zijn ook bezig met een nieuwe single. Nieuwe muziek komt er weer aan. Maar op dit moment gewoon heel veel aan het spelen op verschillende plekken met het album dat we nu nog hebben. Gewoon al onze songs spelen, een paar koffertjes tussendoor. En een beetje, vooral in Noord-Holland nu. Maar we hebben een stagiaire bij ons. En die regelt al onze optredens, dus we zitten lekker, zou ik zeggen. Dus, Meer in Friesland, absoluut. Dames en heren, deze matte gewoon in deze provincie pro optreden. Net alleen omdat ze hier waaien, maar dat ze fantastische muziek maakt. De Zanders, maar je zet, zet ik er maar even bij. En dit is live in Noorwegen.
Well, I know everything about you. You don't even know that I exist. Well, somewhere that hurts. I know it took me long enough, but I can truly trust myself to make my ex play out. And all these lonely seas of thought, they wave and breaks the sound of my dreams, or so it seems. And sometime comes around one day, how will I say when it knocks on my door? The very words, there's nothing in this world I'd rather see. I know everything about you. You don't even know I spent the night on the tree of my thought. And though you would be in the dark, I could never make it hurt what I'm trying to say. And even though I do resist all the wings of butterflies, it just gets me far from home. Well, take me down the rabbit hole, I don't mind, I've seen it all. Surely it's the same old thing. The waiting game, the texting game, if I ever could get out of this frame, I'll reclaim the destiny, you and me. Surely it'd be all worth the strain. In Ukraine, there's nothing in this world I'd rather see. Oh, I know everything about you. You don't even know that I exist. Well, maybe now you will. Slowly walking through the sun, well, it was feeling kind of fun, because I knew it had just begun. The sun was shining, the weather was nice, it felt like endless paradise. All I wanted was you. But then the good feeling that flew away, and I was on my own again, not knowing what to do. The wings that I had spread just flew
I was far too low, nowhere to go. Nowhere to go. No, it won't be better no more. Till the love I want gives me more. No, it won't be better no more. Till the love I want gives me more. But when I thought I was losing control of everything combined, and when I thought that hope was lost, well, it all just came back. Toffe band, hoor ze absoluut in de gaten. De Sanders. Alleen om die naam al, want de band komt dus voor een groot deel uit Hoorn, maar is hier in Ljouwert wijnachtig. Maar als je je band naar Snoekbeersen neemt, dan steer je bij mij wel maar 1 of voor, wat dat onbelangrijk. Te gekke band, leuk, jong talent. Mooi verhaal, want sommige mensen die reizen de hele verhaal toe, komen uit Canada, maar die eindigen dan ergens in het noorden van Nederland. En speel ik nog mooie versies. Het is heel in het kwart het verhaal van de dame die je naast me zit. Senja. Am I pronouncing you well? Sargent? Ja, Sargent. Senja Sargent. Ja. Ja. Je woont nu een tijdje in Nederland. Ik kan een beetje Engels-Nederlands door elkaar praten. Ja, tuurlijk. Ja. Zeker. Eerst maar even, hoe ben jij in Nederland terechtgekomen en waarom ben je hier blijven hangen? I came here originally for love, but that didn't work out. But I really love it here, so I stayed. I actually fought to stay here. I'm still fighting to stay here in this country. Yeah, I love Netherlands. Ja. Nou, ze is hier voor de leefde. Dat is intussen blijkbaar niks meer. Maar zij is hier nog steeds wel wenachtig in Nederland. Omdat je bent muzikant, singer-songwriter. En je zou toch denken, Canada, Amerika, dat is een veel betere plek voor je muziek. Maar zo ervaar je dat niet? Yeah, it's a really, really good place for it. But actually, I didn't start playing again. I took a hiatus from playing music for about 8 years. Okay. And then, why? Yeah, that's a long story. Private. It's a private story. Yeah, okay. No, it's not really private. It's just not super interesting. But I started playing music again 2 years ago. Publicly, I've never stopped playing music, but for more people than myself. Yeah, started up again. I did a lot of touring across Canada and the States and Europe and stuff like that in a band called Ladies of the Canyon about a decade ago. But then I stopped playing music all of a sudden. I just decided to wash my hands of it. But it doesn't leave you, eh? Yeah. It doesn't leave you. There's always something on your shoulder. It's like you need to play again. Yeah. En nou is het leuker, beter om in je eentje te spelen? Yeah, I wouldn't say better. It's just kind of where I'm at now. I'd love to play with a band, and I will play with a band. But right now, I'm just developing my own thing, a one-man show, one-woman show. Ja. Ze had de hele tijd net spelen. 18 jaar is weer even klaar met privéverhaal. Dat hoef ik net te jaren. Maar in ieder geval, wie ze wel even klaar met het hele verhaal. Ze zit ook in een band. Maar goed, muziek beeld altijd bij je. Daar weet ik ook alles van. En zo'n 2 jaar is ze weer wat aan de gang. Ze had intussen ook een EP uitbracht. Met andere woorden, zo ver gegaan dat je de studio wel weer in bent geweest dus. Yeah, now all of the instrumentation was done in LA actually. Yeah, with my buddy Shane Alexander, who I wrote the EP with, he produced it. So the only thing that was done in the Netherlands were my vocals. Everything else was done in Los Angeles. Yeah. Hoe schrijf je de nummers? Hoe ontstaan ze? Now, they all come out I'm the type of musician that only writes when I have to write. And that means you need a deadline. I need it out. No, I need it out of my body, of my spirit. Or I need to process something. So every single thing that I write is very personal. And it's all inspired by real things, real events, experiences that I've had, you know, all different types of colors. Yeah, a real spectrum. Zij schreeuwt haar nummers echt puur op gevoel. En dat had niks bij een deadline te krijgen, dat toch te krijgen. Maar het is volle meer dat ze bepaalde nummers in zich had. Teksten en dat soort zaken. Nou, het mat er dan uit. Nou ja, daar gaat ze dan ook mee onder slag. Ze had intussen een EP uit. Is het nou een ierl in uitkwam. Uit welke hoek zit jouw smaak vooral? Is dat de Americana? Is dat de blues? Of toch een beetje meer folky? Welke hoek plaats je jezelf qua smaak? That's a really hard question because I don't really know. I'm influenced by all of those things that you just named. Blues, roots, Americana, country, soul.
like R&B type stuff. Yeah. But I think it's just kind of like an amalgamation of all of it to mix together, and whatever comes. I'm not like, this is going to be a country song. It's just whatever happens. And I think for me that's the best way to keep it, because otherwise it becomes something that's not organic. En omdat je heel veel op je gevoel doet, dus eigenlijk. 1000% op mijn gevoel. Ja. Hoe is dat trouwens? Den Helder? Den Helder. Ja. Ja, I like that. Andere wereld. Ja, I like it. It's quite rustig. Lekker rustig. Gezellig. Ja, ik vind het wel gezellig, ja. Ja, mijn vriend die komt uit Den Helder. Oh, okay. Dus ja. Zo bedoel je heen, no? Prachtig mooi verhaal. Goed, zo doe ik gelukkig ik Friesland aan. Ik vraag je haar nog even hoe het schroeven van noemers en al je dat soort zaken. Nou, nogmaals, het is al je bij haar opgevoel. You're gonna play 2 songs for us. Waar gaan ze over? Zit er een verhaal achter? Ja, tuurlijk. The first one is Now I Understand. And that's probably the most positive song off my EP. There's 4 songs on my EP. And it's about actually about my boyfriend, mijn vriend. Gaat over it, falling in love with him and having hope. Like feeling a renewed sense of hope, or a new sense of hope for the first time in love, and what it means, figuring out what that actually means. You know, it's not about the stuff that you see in the movies. It's the little things, in my experience, you know. And the second song is a song about I guess a relationship that I had 15 years ago, actually, that just would never ever leave me. I couldn't figure out why it wouldn't leave me, in the sense that I still thought about this person. And that's not the type of person that I am. Like, when it's over, like, you know. But it's just about kind of working through, like, did I make all that up? Was that connection a real thing, or is this all? Am I crazy? You know what I mean? Which is completely possible. It's within the realm of possibilities. But that's what I mean as I write songs, and it helps me kind of process things. You know. Beide keer door de leefde, maar op een hele andere manier. Want het eerste vers wat ze doet, het gaat eigenlijk hoe haar vriend en de leefde iets weer voeng had. De echte leefde. En de andere keer door een relatie. Ja, dat ze misschien nog wel steeds les van had, maar werd ze nog wel altijd mee omrint. Live in Noorderwien. Senja Sargent. Sun streaming through the window, landing on your big bed, where I get to rest next to you. Tangerine, I wake up dreaming, you're singing to me. I cover my eyes so you don't see the tears. Oh, but I'm not sad, I'm happy. Oh, darling, could it be you reached out to me? Your hand, oh, darling, could it be? Now I understand what love is when you hold me through the night. Now I understand what love is. It's the fire in your eyes. Now I understand you. It's in the way that you see me. You don't want to change me. You welcome me in my history as I am. I never believed real love existed. I only knew that I missed it. I couldn't conceive I'd ever find my kind of man. Whoa, and I'm so glad, I'm so happy. Oh, darling, could it be you reached out to me? Your hand, oh, darling, what could it be? Now I understand
It's the fire in your eyes. Now I understand. And so I hand it all over to you. Waited all this time, all this time. Oh, now I understand what love is when you hold me through the night. Oh, and now I understand what love is. Well, it's the fire, fire in your eyes. Now I understand. Sun streaming through the window, landing on your big bed where I get to rest next to you. Mark on my heart, left your hook in me. Right from the start, blinded by your poetry. Mirrors on the ceiling, writing on the wall. We were prisoners of the feeling, lost in Montreal. Am I a fool keeping hope alive? Still dreaming of you almost every night. An ocean between us and years gone by. Time marches on, I still miss your lips on mine. Did I surrender all my power when I let you cut my hair? You're the rose between my pages, always brings me back there. Am I a fool keeping hope alive? Still dreaming of you almost every night. Was it all just in my mind? Why can't I ever leave you behind? Everywhere I go, every face I see, haunted by your ghost. How can I let go? Won't you set me Am I a fool keeping hope alive? Still dreaming of you
Van origine dus een Canadese. En sinds werkt ze dus in Nederland. Dat is goed nice, want dan kunnen we haar nog eens een keer uitnodigen. Senja. S-E-N-J-A. Sergeant. Prachtig mooie versjes. En nou nog solo. Maar ik hoop nog dat ze eens een keer bij de band komt. Wie hint er even oor en wie heb met de man praat. Natuurlijk Friesikana. Ze zijn weer op een paard. Dit is ze nog een keer live in Noorderwien. Ze wisten het ijs best nog lang te rekken. Maar bij een besluit wie toe. Beiden vond maar beter om te brekken. Want staat er door het laatste vuur. En achterna besjoen, als alles goed besjoest. Had dan de einde van de oor net meer te docht. Je nog maar riepen, heerlijk en oprecht. Als goeie vrienden uit elkaar. Verdielen wie ijs hiel nog net zo akelig. Hoe de koe gewoon met zwaar. Want daarin wien bij de best wel zakelijk. En zijn er gauw op alles ja. Maar doet het onkaam op de vraag. Waar krijgt nou aan de hoen? Wie al die zakelijkheid in een saf verdwoen. En kon zitten gerren, net eens meer voor een joen. Als goeie vrienden met elkaar. Een middler kreeg haar net meer ontpraten. Al weet ik nog zo'n aardige vent. Dus kwam het in de hand van advocaten. Maar soms kost het wel een levenszin. De zaak kwam van de rechter, want ze kwamen er net uit. De vrouw zegt haar een on en ze namen wie's besluit. De hong in uit asiel en hij een allerlaatste tuut. Geen ze dags als goeie vrienden uit elkaar. Maar dat geheel normaal, want het ongemak van beiden wie is maar minimaal. En dat is de allertrieste woorden uit de Frieske taal. Als goeie vrienden uit elkaar. Ja, de allertrieste woorden uit de Frieske taal. Als goeie vrienden uit elkaar. Ja, de man ben weer on tour, om het zo maar eens even nu te drukken. Friesikana, als je vooral ook op internet weet ze precies spelen. Geweldig om ze weer eens even in de studio te hebben en live te spelen. Het zit er stop voor deze Noorderwien. We doen nog één nummer van een live band en dat is Copperhead County. Dit wiert, na week ben we gewoon weer met Noorderwien live. You are brave enough to talk the talk, yeah, gossip is your thing. But I have heard you gotta walk the walk when the anvil's coming in. Just stay put, all signs are red, take it like a man. There ain't no shortcut when you talk behind my back. So I drove up to the Dixie bar, the engine roaring loud. The bartender turned the music down and he found his way